Phaeton, in memoriam Lycaont. Nu vaart ze tussen gouden zuilen, naar een hemel toe die eigenaardig vredig is. Verdwaasd van lief gezicht en bonte regenbogen lach, verzucht de zonnegod dat zij bij kans voor hem haar stralend licht zou moeten doven. Verderop water, zeeën van bloemen vol kleur, hier een bloem, daar een bloem, boden van lentes en levens vol dromen. Beneden ontluistert de rokende massa tussen de wanhoop op slippers en badstof, geknisper van verloren gaande jaren. Ze zingt en danst in een luchtbel. Kan zijn dat iemand hoorde dat ze zei, vervul mij dan, of dat ze mooi gevonden wilde worden. Ze staart naar de zon, of de ster die zij was op het feest en bij thuiskomst. Zij wil spelen voor Phaeton, grijpt vol vreugde de teugels, verheugd en bedwelmd door de jeugd. Het dageraad lonkt in het oosten. Ze klimt hoger en hoger, de huid van een vrouw gebruind door de kracht van het leven. Hoe hoger, hoe heter, zeggen ze. Ze speelt voor prachtig helder water, blussend als Helios nadert, trekt ze snel nog de jurk van een engel opzij, om daarna vredig te gaan slapen.